Hey, goedemorgen. En we zijn weer bij den Katekismus gekomen. En nu zijn we hier in den tweiten Kapitel van de derde hoofdstuk. En we zijn nu bij de tiende vrouw gekomen van dem Heiland zijn Leden en Sterven. Wat heeft de Herr Jezus endlich für uns gedaan? Hij is voor onze zinden gestorven, zoals de Heilige Schrift zegt. In andere woorden, we kunnen ons zelfs onderzoeken wat zegt het in het Nieuwe Bund, het Nieuwe Testament, van Jezus. En ik wil ons alle toeroepen, waar we aanvangen, die van ons wat niet zo recht gelezen hebben, nu vielleicht, in de Bijbel, waar we aanvangen met het Evangelium Johannes, dat is het vierde boek in het Nieuwe Testament. De eerste 4 boeken zijn de Evangeliumsboeken. En dat vierde boek Johannes heeft nog veel meer in zich als de eerste 3. Matthäus, Markus en Lucas. So, ik wil jullie moeten spreken. Fang aan lezen in Johannes, den brief Johannes. Daar waar we de ganze beschrijving vinden van Jezus Christus. Wat er evangelium is. Zij is schön in ieder geval. So, dat is de nächste vrouw is dan de 11e vrouw hier. Wat is endlich den Herrn zijn dood? Jezus zijn dood is een Opfer voor de ganze Welt ihre Sünden. Durch dit Opfer heeft hij die geheiligd worden, ewig vollkommen gemaakt. Wow. Hij is voor de ganze Welt ihre Sünden gestorven. Durch dit Opfer heeft hij die geheiligd worden, ewig vollkommen gemaakt. Wow. So dat wordt al im Glauben zijn, oder wordt handelt angenomen, Jezus Christus als Heiland. Amen. Dat God verheiligen en Jezus zijn dood merkt dat we vollkommen zijn dan voor ewig. Wow. Wie uit onszelf zijn hoofdmensen. Jezus zijn dood, wat heeft dat gedaan? Dat heeft den Priest getoeld en ook volkomen gemerkt wat het meint in Christus te zijn, dat wie uit onszelf, ons gefallenen toestand, wie kan niet im Himmel aanwenden, wat geen zin im Himmel aankomen. Du werden is het so wichtig, dat we dat verstaan kunnen wat het evangelium is. Jezus leed zijn leven door voor mij en voor die. Hij starb voor mij en voor die. Dat zijn bloed kan ons reinwaschen, wenn zijn bloed is de zin. Al dat andere bloed wat het leven is, dat is verdorven met zin. En op het niet ziet. Halleluja. De 12e vrouw, wanneer heeft Jezus zijn lijden aangevangen? En daarna, als hij van Judas verraden werd im Garten Gethsemane, du werd zijn ziel treurig bad im dood. Wow. Wo kwam hij in zo'n dodesangst aan? De Herr smijt alle mensen ihre Sünden op en op. Wow. Wat deed op zijn zeilenleden vallen? Hij liet zich gevangen nemen, veroordelen en van dem herrischen Rechter Pontius Pilatus overgeven, dood gemerkt te worden. Nou ja, dat leest nog een beetje schwer, niet? Maar ja, we kunnen al een beetje geduldig zijn. En dan gaan we het daar kunnen weg op. Amen. So, wat passiert? Werd veroordeeld, werd vastgenomen en werd gerecht. Overgegeven to Pontius Pilatus, dood gemerkt te worden. Wat voor einen dood is de Heiland gestorven? Dat is de vrouw. Wo is de Herr Jezus te dood gekomen? Wo is hij gestorven? Hij werd gekreuzigt buiten de stad Jeruzalem tussen 2 Mörder. Waarom moest de Heiland Kreuz sterven? So, we weten dat Jezus is Kreuz gestorven, aber
Waarom muss hij om Kreuz sterben als een vrouw hier? Am ans du dich van vlucht los te maken, dan du staat geschreven, wer om Kreuz hängt, als vervlucht. So, hij wordt in vlucht voor ons, dat de vlucht kan van ons losgemaakt worden. De eeuwige Trennung, den dood, wat tussen ons en God staat. Amen. En nu kan we verzeind worden. Dat is een schöne evangelische boodschap. We kunnen verzeind worden. We can be reconciled. Halleluja. En de laatste vrouw hier van deze Everschnatt wordt heute van dem Heiland zijn lijden en sterven. Als de Herr Jezus ook begroof worden, ja, zij leden am einen niet grof nennen, wordt en einen Stein aangehakt weer. Zodat we niet zo'n grof als wat we van der und da kan, wanneer we waarstorven dat, er wordt een lach gegroef, dan er wordt dem entsorgt aan je lach, en dan dan je rof je doen, en dan den ongeschat. Zo wordt Jezus niet begroof. Hij weer, en we hebben het maar deze week zijn, hij weer een beetje als een cave, een beetje als een holling in steen, bij een boy, daar weer uitgehakt, en du deine de mensen aan te jaren tijd, waar du gestorven weer. Du wordt vielleicht in een bankje was zijn, of een beetje als een dash, dan worden ze den berold gaan, en dan worden du wordt boven liggen. En so ja, den wir nicht ungeschat, zoals we würden denken. Interessant über das zu denken, amen. Hier will ich dann Schluss machen. Maar de nächste dag mal. En moet ik verder weg. Gottes vrede en vrede.